een applaus! Ja, een goede maand, een goede 1,5 maand geleden begonnen we met 30 acts. We hebben 6 forums gehad door de hele provincie. En van die 30 zijn er 6 geselecteerd door de jury. En die zullen vanavond hier voor u optreden, dames en heren. Van de nummer 2, oftewel de aanmoedigingsprijs. En die band is geworden... Statesman. Nou, laten we allereerst eens even de organisatoren van Nu of Nooit heel hartelijk bedanken voor dit fantastische